Nog een klein aspect die ook belangrijk is ook, ja. In de tijd deed ik ook competitie in Taalu of in Kata, maar ook in Kumite of in Sanda. Ik zag dat ook als een groei in het volledig pakket van de martial arts. Maar uiteraard, ja, u had mensen die nooit Kumite deden. Ja, waarom? Ze hadden een ei. En meestal waren dat ook taalatleten, hè, die nu nog soms in grote federaties zitten. Ze hebben nooit iets bewezen op de mat. Wel, bla bla bla, en een keer een vorm doen, maar dit waren ze zeer bang. Ja? Uiteindelijk, deze mensen kunnen niet groeien ook. Ja? Dat is wel belangrijk, dat je alle aspecten van de martial arts benut. Ja, in de een zijde meer of minder. Maar geprobeerd en gegroeid en een tijd zal het wel uitwijzen. Voilà, een kleine bijdrage.